We gaan nu al naar het formele moment dat die ten eerste afscheid gaat nemen. Dus we gaan hem plukken zoals het netjes heet. En dat doen we met alle leden erbij, de scher en de buitenmans en zo als de shotfoto. Ik ben zo trots dat ik het zo ben. Die schreeuwen en mijn alles goed. Ik ben zo blij dat ik de wereld niet denk. Dat heb ik voor ik voor me voel. Ik ben zo trots dat ik het zo ben. Ik ben mezelf die aan het doen. Dus de bladen van mijn handen, kom maar snel weer zo handen. Dus de ik mis te doen. Ik ben zo trots dat ik het zo ben. Die zegt maar en mijn alles doet. Ik ben zo blij dat ik de wereld niet heb. Dat heb ik nodig voor me voel. Ik ben zo trots dat ik het zo ben. Ik ben mezelf die aan het doen. Dus de bladen van mijn handen, kom maar snel weer zo handen. Dus de wereld die ons niet doet. Zo. Ja, je kan stoppen met knappen, het liedje is afgelopen. Goed. Ja, het moment is aangebroken dat we de snijder, dieren gaan plukken. Maar voordat we dat doen, moet dat natuurlijk niet met leg eind straks richting hoes gaan. Dus we hebben natuurlijk nog wat kleinigheidjes nodig. En daarna mag ze zelf nog een keer het woord richten. En misschien ook de release springen als ze dat leuk vindt. Maar dat moet ze het allemaal zelf weten. Ja, dat is ook niet te lang maken. Dat is natuurlijk wel de bedoeling, hè. Goed. Giovanni, mag ik tegen je als eerste de microfoon geven? Nou, ik heb natuurlijk dit jaar samen met mijn niet meer zo kleine compagnon het jaar mogen doorbrengen. Die wil ik gelijk bedanken. Het was een geweldig jaar. We moesten er allebei een beetje in komen in het begin. Maar ik denk dat we best goed samen hebben doorgetrokken. Dit heeft zich nog vaker en later gemaakt dan mij. Dus vandaar zet ik mijn pas even af. En ik wens je daar heel veel succes als een oud jeugdpunt. Maar ik heb wel nog een klein beetje verder. Och, toen kreeg ze een rugzak. Wat leuk, man, hè. De Sjoan ook een rugzak. Als allereerste kiezen we met een paar zukken. Weet je waarom die zukken zijn? Ja, de zokkenprinsen zijn wij. We zijn de zukkenprinsen geworden dit jaar. Maar waarom? Ja, ik ben dit seizoen gestart. Standaard met verkeerde zukken aan. Dus dat is een kleinigheidje verdoeming. Oh, het zou gaan. Ja. En als tweede heb ik voor ons beiden het hoogtepunt van dit jaar. Samen op de wagen, op de X-Wijk. Daar mocht ze zich op de nachtkast zetten als ze met een goed slapen of zo. Dan kan ze daar bieden houden. Zo, moet je knuffel. Goed. Dankjewel, Giovanni. Dien. De prinsenrollen gaat natuurlijk van de vereniging voordat ze is aftreden. En het is als allereerste is dat een Sjoan prinsenbeeldje. En dit Sjoan prinsenbeeldje met een Sjoan en groene prins, daar staat ook nog 4 show voor de dienstlijsten 2022-2023. Dat is voor dich. Geef hem met Sjoan Blitz. En de Christenrollen gaat voor mij. Kijk, normaal hè, ik. De krijg gaat straks, waarvan ik hem nu al gezegd heb, dat ik de helft ervan wil hebben. Dus dat zal wel duidelijk zijn wat dat is, dat weet ze eigenlijk al, hè. Dus ik denk, je kunt dit vroeg genoeg beginnen met drinken. Dus ik denk, ja, Dien, van dich ook nog maar een fles drank. Nee, alle gekken op een stukje, dit zijn netjes chocolaatjes.
En u test ook nog net in de e-mail. Maar dat kunt nog. En dat kunt nog. In deze verpakking zit ook de jaarorde van 2023. Dat is al heel vaak eens van beoordelen. Dus ook een voor dich uiteraard als aandenken. Ja, die, dan geef ik dicht de microfoon. Want ik denk dat ik ook nog net wil zeggen, of de jongens bedanken, of ik weet niet wat ze wil doen. Het woord is aan dich als iemand eventjes de scepter wilt pakken van. Doe die eentje maar goed uw opstelling te laten, denk ik zo dadelijk. Doe maar weg. Leef Zoutwolde en Zoutwoldenkes. Hier stond ik dan. De laatste keer, de 52e jeugdles van het Zoutwolderriek. Wat heb ik ervan genoten? Ik weet nog zo goed, Jaap en John. Ik weet nog zo goed, Jaap en John die mij voor de deur steunen. Om te vragen of ik de nieuwe jeugdles wou worden van Zoutwolderriek. In het begin hou ik het twijfel, maar hou toch snel besloten om je te zeggen. En nog altijd erg blij omdat ik heb gedaan. De grootste uitdaging uiteraard was het geheim houden. Zelfs 1 jaar langer dan normaal, door corona. En dat veel niet met. Gelukkig boy op de dag van de onthulling, zelfs Sinterklaas zich aan onthouden. Een van mijn hoogtepunten was zeker het feestje bij ons thuis in de tent. Met een spontaan bezoek van de zaterdag, geen idee. Nog een bijzonder moment. En dan de optocht. Daar hebben we toch zon en Zoutwolde in het druge dag het laten regenen. Een grote stortbui, snoepbui. Later hebben we dat feestje nog doorgetrokken tot bij ons in de tent. Met nog spontaan bezoek van de Spasbank Genk. Echt een fantastische dag. 11e van de 11e, de Oerdruiping 2023-2024. Bij ons, bij het Kluuske en Oud-Spaans. Hoe ik tegen de man heb gezegd, veel bleven we niet hier tot het laatste. Maar helaas, om 3 uur 's nachts holde weer goed de kroon. Samen met Ria en Koch en een paar van de Spasbanken. En een kleine voorzetting door bij ons thuis. Uiteraard wil ik ook het lief bedanken. De Zoutwolde natuurlijk. Die mij een unieke kans hebben gegeven. Samen hebben we er een groot feest van gemaakt. Ik wil iedereen van de Zoutwolde bedanken. Jonkervoud. Bedanken voor de gastvrijheid, de ondersteuning en het gezelschap. Speciale dankwoorden geven naar Dave voor alles en het bijzonder veel extra voor het snoepgooi. Cor en Ria voor alles en in het bijzonder het regelen van het uurtje. Stijn en Geert-Jan voor uw gezelschap en uw hulp. Johnny voor de uitlijnen van de professionele lichtinstallatie. Das Mariekes voor vele mooie optredens in het bijzonder. Jill met haar geweldige solo. En niet te vergeten de jeugdraad voor uw gezelligheid. Verder andere prinsen en jeugdprinsen van de Vief van Geleen. We hebben er altijd een groot feestje van gemaakt. Sinterklaas, voorzien een goocheltruc, natuurlijk. Familie en vrienden, voor uw enthousiasme en steun. Speciaal de man, de pap en Jill. Voor alle mooie momenten en zeker voor het organiseren van het jeugdprinsenfeestje. En natuurlijk de man, die tot de late uurtjes met mij bleef, en als laatste naar huis ging. Ach ja, er is er nog een, Giovanni. We hebben samen
vele hoogtepunten beleefd. Van samen boven op de tafel in de cafés tot samen boven op de wagen. Het wordt een groot feestje met dich. Van de Prinsenbal tot met de Spasbank in Genk. Door deze veren en complimenten toch ook hebben gaat leren en ontwikkelmomenten. Geweldig. Ten eerste, die liefspreuk. Du vergeet het nog wel eens. Maar de beste dan ook niet meer de jongste. Oh, waarom gaat ze niet tegen de telefoon? De liefspreuk. Als je nog eens een keer over gaat, kan ze kijken. En natuurlijk maar een paar mooie stukken. En ik heb die liefspreuk, die heb ik zelf gemaakt, of zelf opgeschreven. En die ken ik hem nu zelf ook wel uit de kop. De liefspreuk van hiervan. Voor velen ben ik misschien een vrij goed goed, maar dat maakt me gar niks uit. Normaal druk in de weer met muziek en gewichten, maar nu ga ik nog op de vaste loven richten. Samen maken we veel spas en plezier. En al deze vaste loven vergeet ik niet meer. Ten tweede, je hoeft echt niets als eerst in een hoes op een feestje. Je mag ook lang opblijven. Maar dat maakt ook niet uit. Ik ben vaak genoeg met dich ingevallen, samen met de man. En ten derde, we zouden nog samen een pilsje pakken. Voor een gewerk, die het oud Spaans. Helaas wordt dit er niet meer van gebeuren. Maar ook hier geen paniek, dan trekken we weer dit van over nog recht. En dan heb ik nog een klein cadeautje. Heb ik nog wat lekkers voor de kleinstieren. Jeugd en dansmarietjes. Die kennen zo het komen houden. Maar als laatste sluit ik het af met mijn liefspreuk. Veel van samen een geweldig feestje boeren. Achterin in de Polonaise, de sterkbrandmerij, uit de moer. Jong gebouwd, verkleed of niet, de goud is geen allemaal, hoe het dan maar zit. Zout wat de Super gedaan. Die Limburg is trouwens sterk verbeterd. Dus heel knap gedaan. Wil ze die presentjes nu delen? Ja? Ja, dat doen we even.
Meneer de voorzitter, zou ze alsjeblieft even naar voren willen komen? Ja, denk je, u bent voorzitter. En uiteraard Jannik, dat moet ik ook even hier hebben. Want we gaan hem plukken. Dus het is even een spannend sentimenteel muziekje. Goed, als eerste gaan we afnemen die patch met ver. Heel goed. Dan is het de beurt aan de Prinsenketting. De beurt aan de king. Dan is het de beurt aan de bambuis. En ik hoop dat ze een t-shirt onderaan heeft. We gaan met die dagen de oud-jeugdmensen opnemen, maar eerst wil ik iedereen van de bühne af. Dus de bühne was dus afwas en ik kan iedereen die even een handje geven als ze het podium af.